Jeroen, hoe ging het? Nou, het ging niet helemaal zoals gepland, maar blij dat het paard gezond en wel hier is. En de proef was niet wat we in gedachten hadden, maar zo is het. Ja, zojuist was er nog een voorlopige score. Weet je wat je definitieve score is? Ik kom net van het paard af, ik heb net uitgestapt, dus ik heb enkel maar de voorlopige. Dat was iets van 68, ik weet voor de rest niks. Wat vond je goed gaan? Nou, eigenlijk had ik over heel de proef een beetje het probleem dat hij zeer, zeer ongeconcentreerd was, wat veel met de omgeving bezig. Dus ik had niet echt een heel leuke of een heel makkelijke rit. Maar goed, het is ook zo, het zijn dieren, ze kunnen altijd wat rondkijken. Je bent al erg ervaren, het is niet je eerste weg hier. Maar had je dit verwacht? Nou, met ervaring van het Belgisch kampioenschap een paar weken geleden, nee, had ik toch wel gehoopt dat hij net wat meer naar voren in de ring was. Maar goed, het is ook een lange vlucht. Het klimaat hier is verschrikkelijk vochtig. Het is niet heel warm, maar door de vochtigheid wordt het wel heel warm. Of het gevoel tenminste. Dus ja, goed, het zijn allemaal factoren die je niet in de hand hebt. Ja, je bent hier misschien al een paar dagen. Hoe kijk je aan tegen het kampioenschap hier? Organisatorisch zijn er toch wel een hele hoop zaken die wat mank lopen en die nog niet helemaal in orde zijn. Maar goed, wat het belangrijkste is, zijn de stallen voor de paarden en de bodem om te rijden en die zijn zeer goed. Ja, de stallen, je zegt het al, er is een storm op komst. Niemand weet waar die naartoe gaat. Maak je je zorgen? Ja, ik maak me niet echt zorgen. In die zin dat ze spreken al over van vorige week dat de storm komt en elke keer is van ja, hij buigt wat af of hij zwakt wat af of hij gaat wat meer naar hier of naar daar. Dus we hebben toch maar af te wachten. En blijkbaar zou dit een plaats zijn waar dat als er storm in de regio is, dat ze de paarden naartoe brengen. Dus ik denk dat we hier behoorlijk veilig zitten. Ja, en als je kijkt naar de accommodatie, staan de paarden daar inderdaad goed? Ja, we hebben helemaal geen klagen. Paarden hebben ventilator aan de stallen. Je kan hier zelfs nog een airco-apparaat huren. Dus daar hebben we geen klagen over. En als het echt losgaat, wat ga je dan doen? Nou, weet ik niet. Ze hadden gezegd dat we naar de raining hall moeten gaan. Maar wij blijven gewoon bij de paarden en we zullen wel zien wat... We gaan ook de paarden, moest het zo zijn, hebben we al afgesproken, gaan we de paarden helemaal inpakken. Zoals voor transport, dat moest er iets gebeuren, dat de paarden toch beschermd zijn. Maar goed, meer kan je niet doen. Dan moet je gewoon volgen wat de mensen hier zeggen. Ja. Hoe zien je komende dagen eruit tot slot? Ik denk gewoon het paard wat in beweging houden en naar huis dan. Ja. Wanneer ga je? Wij vliegen maandag, dacht ik. Okay. Hopen dat het ergste dan voorbij is. Ja, hopelijk.